plegte verkeers moet maak. En ons het besluit om 'n kans te gee in 'n Weskus havenwag. Hulle sê, talk is cheap, except when you're talking to a traffic cop. Maar nie Tolla of ons het rekening gehou met die vistreiler Klaas se baas. Meneer, wat maak jy? Wacht, ik ben net de weg tegen de kaart. Zo, wat maak jij? Meneer, luister. Ik is een serieus en ik is nou hier aangesteld om hier dingen te gaan weggeven. En die houden, maak jullie net zo wat. Die schijt tijd rond, rond de sport en de tijd moet droppen, man. Jullie kan niet zo aangaan in Klaas. Betekent of je dag hebt dan gezegd. Ziet op Klaas Klaas. Ik ken niet als je dood als een schijt zijn naam is. Maar jij kan op plak, jij goed zit in mijn schijt op. Je moet iemand beginnen. Je lijkt me aardig als genoeg om te beginnen bij. Ja, maar jij kan misschien net kom goed op plak hier op mijn schijt, man. Wie gaat jou die stappen weg op mijn schijt te plak? Klaas, weet je zo, kijk er eens zo. Zo werkt als je stappen Klaas hier, weet je als je stappen schijt zijn naam is. Kijk daar zo, zijn die tijden, zijn die schijt Klaas. Als die eerst loop op die goed kan langs als die trekt niet. Maar dat is oud tijden, dat is opzet. Hulle paak soos die hond se gassies op, man. Ek kan nie so met hom toelaat nie, man. Die Donald se skyk net op 'n horing as jy kyk, as hy sien en hy gaan se kopkant op 'n horing. Maar dit is sy hoek. Wat kyk julle, wat kyk julle op 'n onderbroek of die kyk hoe lekker hier in die water. Luister, ek het 'n kop en hy sê jy nie, jy wat 'n kop en hy soekie. Ek het hy maak my Donald se klere kan laat was. Dan hier in dan go. Die sê dat hy so drein in die latrine, so sien jy voel so. Ja, jy sê kop en daar aan die kant. Dit skryf skyk die man is 'n visstreiler. O, ek kan nie sien nie, man. Dat jy nog 'n trailer op jy sê. Maar jij zegt hier voor elkaar beschikbaar kop. Jij zegt van een nozel, man. Maar hij trainer, hij is hier aan. Dan zien we jullie maar de verplichte vastkoop. Inderdaad bijna van de koep hier maken, jullie zijn gevangen. Ja, maar je hebt klaar. Jij zegt van een nozel, jij zit hier wat te doen als een vasttrainer. Dat je dan bij jij van mij komt schrijven. Jij moet terug naar je school toe, man. En dan heb je geleerd. En dan loop je ook goed op. Maar luister, kijk of je net in hem nog zit. Kijk maar raar, weet je wat, jullie zijn echt recht hier aan. Kijk hoe lekker je dan gaat. Jong voor me. Jong, luister. Jij vat nou hierdie fucking ding echt op staat om my fucking skate op te reep. Je voel je moet in hy fucking klippe vast. Ek dink ons moet maak het ons red kom so. Die man het kwaad, dan die net staat.